het schoenste liedje is vastelavond. Het schoenste liedje is de schoenste carnaval. De 7 finalisten voor de uitverkiezing van het Maastrichts Vastenavondsliedje 2018 zijn bekend. Maandag kwamen ze samen om de cd-opnames te bespreken en te bepalen op welke plaats op die cd en dus op 29 oktober in de finale staan. Dit jaar worden er 19 liedjes ingeschikt. Dat is ons veel minder dan verleden jaar. We hebben de laatste jaren zo tussen de 20 en 24 gezeten en de eerste keer onder de 20 gedoken nu. Hoe zou dat dan liggen? Ja, hoe ligt dat dan? Dat kan overal liggen. Misschien tot het jaar ervoor de zaak op de televisie is geweest bij TV Maastricht. Dat is verleden jaar niet gebeurd. Misschien dat ze minder hebben bereik. En ja, gewoon misschien tegelijkertijd tot luid tegenwoordig gehouden door de een of de ander. Wat kan ze zeggen over de kwaliteit van de inzendingen? Die waren in mijn mening vrij hoog. Dat is natuurlijk relatief wat ik zeg. We hebben als 7e finale gekozen en er waren als meer finale waardig. En het gemiddelde van leedje 8, leedje 9, dat was ook nog altijd op een behoorlijk niveau. Ruim voldoende. En niet besloten om er 9 te laten doorgaan? Nee, dat is een afspraak met de studio. Dat is gewoon een contractuele afspraak, toch voor 7 kiezen. Nog een keer wat we samen met Geep hebben gemaakt, dat het vastelavondsklanken. Waar gaat het over? Dat gaat over de vastelavond wie er nu is, met alle hip-hop en alle beatmuziek. Afgezet tegen de vastelavond, wie weer eigenlijk vroeger allemaal gewend waren. Wie van nog zongen over de jukebox en over de Maasboulevard. Gabe, huren we dat ook in de muziek? Ja, die is in de tekst veel terug, dat we een beetje terug willen naar het ouderwetse. Maar ik denk dat ze in de muziek allemaal gaan zuren. Wie gaat het zingen? Ik. Moi. Ja, voor wel dit jaar hebben we besloten dat ik het gaan doen. Dus leuk. Welke plaats op de cd en in de finale? Dit wordt nog een keer 3 op de cd en ik hoop dat we hen gaan horen natuurlijk. Maar ja, dat hopen ze allemaal hè, natuurlijk. Ik even een klein voorproefje krijgen. U richt die vastelavondsklanken. Er zich de staat, Boom. kom in gebamboezeerd. Ben je wel van een verhaal slapen? Van zijn schuld? Dat mij niet. Dat mij niet. Twee lui voor ons. Nou, ik ben niet gans nieuw. Ik heb één keer metgedaan, 25 jaar geleden. Daarna Noetsmi en nu weer met Lucia. Ja, ik ben hartstikke nieuw en bleu, dus het gaat nu gebeuren. Hè. Wat is het liedje? Het liedje heet Lekker Mol. Hoe gaat het over? Over een lekker mol in Maastricht, hè, de manneke over vrouwke. En het thema is de mobiele telefonie, dat een beetje minder kan. Welk nummer op de cd en in de finale heb je gekregen? De helft van 11. Nummer 1, ja. De laatste jaar heeft nummer 1 altijd gewonnen. Dat hoort de verhoogstjes, ja. Maar ja, De druk is u. behaalde resultaten uit het verleden, hè. Ja. Ik heb een klein voorproef gekregen. Nou, dat... Nee, dat mag niet. Nee, dat mag niet. Dat is een zus echt uitgelacht. De titel maken van zeggen. En dat is het. Lekker mooi. De laatste vraag. Wie gaat het zingen? Dat is nog niet gans definitief. Nou, maar waarschijnlijk 2 lekker mollen. Walsen hebben we niet tegengekomen. Marsen, het traditionele. Wel een aantal met een leuke creativiteit ten grondslag. Dus niet hetzelfde straatje op en neer, Vriethof tot maar het statie-idee. Maar nu leuke dingen zitten erbij. Dat is volgens mij, of die in de finale zit, weet ik niet, met een samba onderdeeltje erin. En ook een die een beetje van ritme op in het couplet in het refrein. Maar nog steeds geen house-nummer. Geen huisnummer, hebben we niet gehad. Maar dat mag wel. De Maas alles indenen, hè? Dat wil ik nog maar eens een keer zeggen. Lui zijn terughoudend. Die menen tot het echt hoenpapa moet zien. Misschien zit de verstokte Maastrichter der vastelavondsvierder daar altijd wel weer op te wachten. En tot dat toch wel heel erg stroet rolt. Maar het hoeft niet. De kind dat goed indenen. En wat zou ze niet eens een rap indenen of gaat. Maar dan moeten de klik zien als dat liedje gespeeld wordt door Jos Kupers op de piano.
tot verder een idee kregen van, nou, dat kan net doen en dat wordt goed gewaardeerd. En als ze dat niet eens een keer gaat anders zien, dat ik me zo zeggen. Wat ik met welk nummer zit in de finale? Gewoon een vastelavondsliedje, dat is de titel. En het gaat over. Het is een oproep, wel met een knipoog, een oproep naar de kasteleins en karentrekkers om in ieder geval voor 3 dagen, als het zou kunnen, Maastrichtse of Limburgse muziek te draaien met de vastelavond. Dus het wordt een traditioneel nummer. Traditioneel, nee, niet echt. Het is eigenlijk ook wel een muzikaal een beetje vernieuwend. Ik werk hier met een brugje ertussendoor, niet alleen maar refrein, couplet, refrein. En het is een beetje een iets sneller tempo. Niet te snel, want dan wordt het wat disco en techno, wat we dus niet willen. Maar ja, een beetje verfrissend, denk ik wel. Dat is een beetje voorzingen. Ik kan maar gaan zingen. Kom drijven rust nog eens een vastelavondsliedje. Gewoon zo'n lekker pleetje. In ons eigen taal. Geen hip-hop, geen disco, geen housemuziek of techno. Niks van dat allemaal. Mag ik doorgaan? En wie gaat het straks zingen? Dat wordt gebracht door 3 jong Maastrichtse talenten. Dat is Jelke Scheile, Marvin Rozier en Nick van Oelen. En op welke plaats op de cd en in de finale stonden ze dan? Nummer 7 op cd en in de finale, ja. De lijsten. In de eerste ronde de laatste, na de post de eerste. We zien dus een deel liedjes niet door. Wat hadden die niet? Ja, er zijn 2 dingen die me opvallen. Ik maak die juryrapporten altijd zelf. Niet altijd gemakkelijk, het moet positief blijven. Hè? Dat proberen we altijd, ook voor lui die afvallen. Ja, de prikkel op een goede manier voor te blijven met doen. En voor beter liedjes te maken. Dus ik probeer altijd heel gefundeerd te zeggen wat veel hebben gemist. Nou, in eerste instantie is dit jaar heel veel gevallen, de koppeling van de muziek aan de tekst. Ja, dat gaat soms niet lekker. Dat schijnt heel lastig te zien. Dus vooral lui die samenwerken met de ene tekst en de andere muziek, soms met 3, soms zelfs met 4, tot er niet genoeg aan gewerkt wordt. En dat wil ik wel eens benadrukken. Kijk erop tot ze niet hakkels, tot ze niet een lettergreep te vuil of te weinig hebt, tot de klemtoenen goed liggen in het liedje. Daar vallen we vuil door af. Als dat niet lukt, dan is het liedje niet leuk. 2 oude rotten met 2 liedjes. Wat is het eerste liedje? Maastricht shuttelt. En hoe gaat het over? Ja, het is het vastelavondsgevoel. En het is een hele korte tekst. Iedereen shuttelt. Mooswief shuttelt, de Geer shuttelt, Sint-Servaas shuttelt, voor en achter de fut, heel Maastricht shuttelt. Ik heb van een klein vuurproef gekregen. En niet klein. Maastricht shuttelt. En de mooswief van de Paul shuttelt met dus allemaal. Maastricht shuttelt. Och, de geest op het bad heeft zijn masker opgezet. Maastricht shuttelt. Sint-Servaas krijgt het de been, want er dansen zijn fontein. Maastricht shuttelt. Voor en achter het buffet, iedereen die shuttelt met. En welk nummer op de cd en in de finale krijgt dit nummer? Nummer 4. En dan de laatste vraag. Wie gaat het zingen? Het volk van Maastricht. En hopelijk de uitgaans volk van Maastricht. En met welk nummer staat hier in de finale? Adam zoekt Eva. En hoe gaat het over? Over Adam de Eva zoeken. Hè. Dus mannen die buurtjes die wat vrouwen zoeken. Hè. Naaks. Ja, als ze dat wil, kunnen we eventueel moeten we mij vragen. Hè. Dus of mij dat toe in staat wil zien. Hè. Want Mike gaat het zingen, heb ik begrepen. Ja, maar de enige echte gaat het zingen. En het liedje gaat dus over een vrouw die de stad in gaat en op zoek gaat naar een man. En dat is eigenlijk gebaseerd op het televisieprogramma's Adam zoekt Eva en Boer zoekt vrouw. Maar dan zoekt maar je een man. Ja. En in welke nummer van op de cd en in de finale? De 5, hè. En dan? Dan gewoon verbinden met 5 natuurlijk. Een klein vuurproefje. Adam zoekt Eva, buurtje zoekt vrouw. Maar ik zoek mij manneke, dat ben ik wel aan toe. Tot ziens. Daarneven mis ik een stukje originaliteit. Ons is het lastig natuurlijk, we hebben al zoveel gehad. Maar toch zien we het als eerste keer weer. En kijk naar Limburg, naar LVK, wat daar ieder jaar weer ingediend wordt. Er zitten toch altijd weer een aantal heel leuke nummers tussen. Die we niet
voor de inhoud niet van gehad hadden, of de muziek. In Maastricht zitten er ook ieder jaar weer een paar bij. Dit jaar ook. Ik zeg niet van wie en wie ze heten, maar een paar leuke dingen. En het kind dus toch, dus maar dat moest ik opleggen, die uitdaging moest aangaan. Niet proberen een liedje in 10 minuten op te schrijven. Dat gebeurde eens een keer. Het moet wel spontaan gebeuren. Het moet invallen. En dan nog, als het een keer even niet lukt, leg ze weg en gisteren dan weer. Maar probeer tijd te creëren. Kijk, wie ziet het? Ik ben er zelf ook mee bezig. Ik heb zelf niet gewonnen, dus wie ziet het? Maar ik loop er zelf ook tegenop. Dan moest ik opleggen om creatief te proberen te zien. Met welk liedje is hij in de finale? Dat kan me gar niks schelen. Hoe gaat het over? Ja, het is eigenlijk een actueel liedje. Er gebeuren allerlei dingen. Fipronil in de eier. Eigenlijk maar van niet zwemmen bij de ANC. Allemaal eigenlijk actueel dingen. En eigenlijk maken ze het allemaal niks goed. Het kan ze allemaal niks schelen. Kan ze een klein voorproefje geven? Dat kan me gar niks schelen. Dat maakt me gar niks uit. Als het de fipronil dus in de eier. Ik ga met vaste laven doet. Hebben ze veel commentaar gehad van de jury? Nee, geen commentaar. Muziek niet, tekst wel gehoord, dus we kunnen er geen. Wie gaat het zingen? De 6 Cup, ja. 6. Ja. En op welke plaats op de CD komen ze? En dus in welk nummer in de finale hebben ze? Nummer 2. Ja, dat is waar je blij met. Hier en het tweede nummer, wie heet dat? Wat een kwatsch. En hoe gaat dat over? Over Kwatsch en Basel. En natuurlijk bij de vastlovend. Wat de zich wies maken en die door. Kun je door even van uren? Ja. Wat een Kwatsch, wat een Basel. Wat sticht me nu vertelt, staat lieke nergens op. Die maakt met mij gewies, ik word gewoon gefop. En volgens mij heb zich het schruifjes los in die kop. Maar luister even schat, dat is nu juist de mop. Met vaste lovend valt dat gaar niet op. Want in de ganse stad staat alles op de kop. Wat een kwatsch, wat een Basel. Wat een kwatsch, wat een Basel. Wat vond de jury ervan? Ja, het zit er binnen. Het zingen was niet zo geweldig, maar het zit er binnen. Liedje nummer 6. Liedje nummer 6 op de CD. En wie gaat het voor u zingen? Comme ci, comme ça. Wat wordt het voor een finale? Een finale met een aantal diverse nummers die het een heel leuke middag Het schoenste liedje is vastelavond. Het schoenste liedje is de schoen.